Ja. En nog één ding over die veiligheid. Ik begrijp wel dat er in heel veel steden nu zorgen leven over de personeelstekorten. Ook bij de politie. Het is moeilijk bij grote evenementen om genoeg mensen te vinden. Is dat bij u ook lastig? Ja, dat is lastig. De politie staat onder grote druk. Er is natuurlijk de afgelopen jaren al heel veel op hen een beroep gedaan. Uh-huh. En zeker in de zomermaanden, mensen hebben ook nog eens recht op vakantie, is het niet eenvoudig om ervoor te zorgen dat iedereen altijd op zijn plek is. En ja, daar hebben we gewoon wel mee te maken. En dan komen er ook nog eens boeren dit weekend. Ja, zeker. En daar hebben we goed overleg mee. En ook mijn collega's, burgemeester, waar zij verwacht worden, de boeren, hebben daar goed overleg mee. Samen met bijvoorbeeld de organisatie van de Vuelta en ook met de politie. En wat ik ervan heb begrepen is dat de inzet van de boeren is om hun stem te laten horen, maar het parcours ongehinderd te laten. En dat laatste is natuurlijk essentieel. Ook voor hun draagvlak overigens. Ja, dat begrijp ik. Maar u zegt, als je dus wilt demonstreren langs zo'n route, dan mag dat, maar je moet niet de boel hinderen. Maar je mag daar wel staan, wat u betreft. Ja, want we hebben een wetgeving in ons land die maakt, en die is heel stevig, dat mensen die willen demonstreren dat kunnen doen. Ja. Alleen, ze mogen niet blokkeren. Hè? Dus je mag niet anderen hinderen en zeker het parcours niet. En mijn indruk is, ik heb dat ook van alle voormannen, van alle actiegroepen gezien, dat zij zelf ook vinden dat het parcours ongehinderd moet blijven. En daar ben ik blij mee, want ik denk dat dat ook een belangrijk signaal is. En ja, kijk, dat mensen demonstreren, dat is gewoon hun goed recht. Ja. Wat gaat u nog meer binnenhalen?